vieren Marieke's jongezoon. Een jongen en een famke heel gewoon. Wat je thuis op boten door. Binnen krijgt leek als een oor. Maar toch had ze met de man. Ja, heel speciaal. Fratsen, elke rij, kom maar mooi. Fratsen, elke rij, kom maar mooi. Grillwast. Marieke, wat is het? Ik ken een pita. Oeh, wacht je even. Worstel eerst alsjeblieft nog heel gauw een lied boodschapje van me doen. Zo, de galerie is nog open en dan kun je nou net waai. Wat dan? Ja, dan wist het paken die komt doen bij ons breer eten, maar nou haak ik oors neer als jam en hagelslag in de hoes. Misschien worstel nog even naar de slager ta om een oens grillwast voor u te helpen, voor op de ballen. Oké. Is dat alles? Ja, 1 oens grillwast. Gesneden. Daar hebben we meer dan genoeg gewoon. Ja, hier haast een briefje van 5 en dan krijg je nog heel wat waarom, ja? Denk erom. Oké. Het is druk bij de slager. Het wordt het lang voordat Marieke aan de beurt is. En als het eindelijk Safier is, staan er ook alweer een protte klanten achter haar. Ze wordt er een beetje zenuwachtig van. De slager sjocht haar vragend aan. Wat moest ze nou ekker weer heljen? Nou, Famke, sis het maar. Wat mag het wezen? Oh ja. Trilwast. Trilwast? Dat haak net. Wat is dat? Het is voor op de ballen. Gesneden. Trilwast. Bedoelst u misschien grillwast? Ja, dat wie het. Grillwast. Mooi. En hoe volle mag het worden? Wat zei ze met mij alweer? Een poenjoop. Ja, nou weet ik het weer. Een poen. Een poen? Beste west van? Ja. Een poen. De slager laat de grillwast op een snijmachine en begint 1 voor 1 de plakjes uit te snijden. Het wordt het maar en het wordt het maar. De stapel wordt dikker en dikker. De oren klampen die worden er een beetje onrustig van. Hoen beginnen te zuchtjen. Hier rent de winkel al uit. Maar op het laatst is de slager klaar. Zo. Hij docht alles in een poeder en schoot hem op de toonbank naar Marieke ta. Is nog wat? Nee, alsjeblieft. Mooi. Dank u wel. Dat is een begin. Nou de rest nog? Ik krijg nog €1,10. Hè? Krijg ik dat weer om? Nee, blinder. Dat mag nog bijbetellen. Het is €6 mijn maar. Dus ik krijg nog wat van die. Ik ga net meer bij me. Nou, dat is mij wat moois. Wanneer is hier in de buurt? Ja. Dan brengt mij dadelijk het oriëlt nog maar even. Hoe is het dan? Marieke. Wachtje. Ik moet het maar opschreeuwen, leuk. Hoe vergeet ik het ook nog in al die drokte? Marieke Weert? Marieke. Zo. Marieke vindt het niet aan dat de slager haar naam en adres in een groot boek opschreeuwt. Maar ze kan er niet ontwan. Lilk smiet ze thuis de poeder maar de grillwast op de tafel. Nou, wat krijgen we nou? Mat het samen al? Ik heb geen yield genoeg. Geen yield genoeg? Ja, maar dat bestiet net. Nou, kom eens hier met die wast. Maar Franke, wat haast al helle? Hoe vol is dit wel net? Poen. Een poen? Een oen zie ik zijn. Oh, dit krijgen we nooit op. Alleen nog paken neemt het op de ballen. Nee, hè, nemen we mooi. Mij nemen? Ja, dit hoef ik net. Dan kies maar weer om naar de slager en dan ruilst het maar om. Een oens is meer dan genoeg. En dan moest ik nog heel wat waarom je denk erom. Maar mem. Ja, nee, jij zo doch het. Het is die eigen schuld. En Marieke, dan moest het wikselhield aas niet in eigen sparpel doen. Goed?
Wikseljild. Ja, het jild als het van de slager er weer om krijgt. Beschouw je het maar als leerjild. Marieke had er heel geen zin in om weer naar de slager te gaan. Ze zocht eerst maar eens bij Pier. Hoi Marieke. Wat beslet? Ja, ik moest grillworst heljen. Grillwast? Wat is dat? Tje, dit. Ik had er een poeder vol van. Is dat lekker? Was een stukje? Probeer maar. Lekker. Ik maar nog wel een stukje. Hoe zelfs net? Maar ja, ik kan zelf ook wel een stukje nemen. Ik had dos weer te volle. De volle. Ja, ik wil alleen maar een beetje oerdoorn voor paken. Fraaie stukje stagelik. Dat is lekker, jong. Kun je bijken? Waar stek met haar? Maar bijken ik een stukje? Ja, weer. Best lekker eens. Ik neem ook nog wat. Bijke en de band smikkel je krekselang terug ont er nog maar een paar plakjes oer binnen. Och, dat pakken we ook nog gewoon. Kom maar, we brengen het even thuis. Hoi, mem. Hey. Die Pier. Tja, hier is de grillworst voor paken. Dit liep het volle beter. Hast u Marieke even geholpen, maar dat was. Ja. Mooi. Nou, dan ga je hem ook wel wat verzinnen. Joch, misschien wil je hem wel een liet stukje grillworst erbij. Nee. Nee. Goed. Hey, ik ga weer aan het werk. Marieke, die spaarpot die wist al wat te vinden, no? Ja, weer. Wat maakt nou mijn spaarpot? Wij moeten proberen of wij er wat uit krijgen kunnen. Druut. Waar vaar dan? Ik moet de slager nog vertellen. Hij had mijn naam en adres op schreeuwen. Hé? Ja, leerjild.